Filmke songen. De letters oe en udakje. Inleiding. Het Friesk hat trije verschillende oerloeden. Te witten, het kwarte injeloed, zoals in poeder en broek, het lange injeloed, zoals in goele en koeken, en het twaloed, zoals in duur en bestuur. Uitlis en voorbeelden injeloeden. De haatregel is dat we altijd udakje skriuwen. Op die haatregel binnen 2 uitzonderingen. 1. Als het ooreenkomstige wut in het Nederlands een oe had, dan had het Frieske wut dat ek. Zoals in poedel en hoeken. De doetied, verleden tijd, en het mulwut, voltooid deelwoord, van onregelmatige tijdwurden, kunnen oe of udakje krijgen. Per voorbeelden van oeloeden, ik joeg hem een boek en hij had een god groeven. Uitlis en voorbeelden twaalloeden. De oe kan ek uitsprutsen worden als twaklank, zoals in het Nederlandse boer. Het twaloed wordt dan altijd als oe staveren, zoals in viewer en stuur. Oefen je. Zet de naaikomende Nederlandse woorden oer naar het Friesk. Onderduikadres, kruidenboter, computer, broekzak, hij sloeg linksaf, uitnodiging, 100.000, vuurtoren. Zet nou eventueel het filmpje even op pauze. Dan de antwoorden. Onderdoekadres, kroedeboeter, computer, broeksboese. Hij sloeg linksaf, uitnodiging, 100.000 en vuurtoer.